Welcome Leo's. Leo's dat is geboren August 8 August tot en met 14. This is your year cumulatie year. Now, this year is a year waar veel geheim komt boven water. Daar was zoveel geheim dat was gehouden within a situatie. Mensen nou recognize wat speelt. Heel veel van jullie let maar op, je intuïtie is on target in this year. Oké, we gaan even kijken. Dus als we bekijken de mensen dat is geboren 8 Augustus, zie je dat it is a year with masculinity. En wanneer we zeggen masculinity, is dat we zien de energie van de emperor. De energie van de emperor heeft mee te maken met de vaderfiguur. Een vaderfiguur kan opkomen en een masculine figuur opkomen als een vader, als je man, als je partner. Dat is een man, or gedraagt meer masculine energy, oké? Dus mensen nou komen achter, sommige van jullie, het is een ram. Mensen nou komen achter de geheimhouding van een ram. Mensen nou recognize de geheim van een ram en wat een ram heeft gedaan. Nou, de 3 van zwaarden is a specific energy. Saturn in weeskal, oké? 3 van zwaarden is Saturn in weeskal. So, as Saturn is in weeskal, no win voor a Ramman. No, geen win, oké? Saturn in weeskal heeft mee te maken met de legalities. Oké, dat betekent jullie dat weeskal energy heeft mee te maken met de rechter. Waterman energy heeft mee te maken met ambtenaar, civil servants, oké? Dus geen win voor een Ramman. Mensen nou krijgen inzicht van wat een Ramman heeft gedaan. Voor sommige van jullie is je man, je ex-man, je partner. Mensen nou is nou van op de hoogte en recognize en krijgen heel veel meer informatie over een Ramman en wat een Ramman heeft gedaan. Dus heel veel van jullie, het is een situatie dat kan je vader zijn, het kan je boss, het kan je broer, het kan je zwakke, het kan je schoonvader, maar daar is some sort of an ontrek situatie. Number 4. Number 4 en 3. 4 en 3. Het is over communicatie. Het is dat heel veel van jullie recognize dat je man of deze masculine person had heel veel geheim. En dat komt uit. Dus je bent op de goede part als je intuïtie was on track. Oké? Dus dat is goed. Als we gaan even kijken, de mensen dat is geboren 9 Augustus. 9 Augustus mensen hebben mee te maken met conflicts. Jullie Leo man en vrouw krijgen problemen met some sort of corporation institution, oké? Wanneer we zien de energie van de Hierophant praat over institution en corporation, dat jullie man heeft mee te maken. En daar is conflicts dat moeten nou tot een eind komen. Dus in this year is wanneer de conflicts komt tot een eind, omdat nou mens is nou van op de hoogte en krijgt inzicht over wat gebeurt. Dus deze situatie kan je zaken op de zaken. Ik kan overheid institution, dus bank financial institution noemen. Dat deze conflicts komen op met. Dus wees voorzichtig voor jullie. Dat is geboren 9. Nou 5. 5 en 5. Dus daar is een eind naar een issue en een nieuw start komt op voor jullie. Dus this is positive, oké? Dan we gaan even kijken de mensen dat is geboren 10 Augustus. 10 Augustus, het is die energie van innerlijke kracht. Oké, dus this year is een jaar waar mensen met kinderen is op zoek naar innerlijke kracht. Soms soort van informatie
komt uit van een corporation institution en mensen krijgen nou inzicht en recognize. Problematic situatie. Heel veel van jullie dat is geboren 10. Je hebt mee te maken met 14. 14 is bij verandering voor een kind. Some sort of informatie dat komt op creëer. Some sort of verandering in a corporation institution voor heel veel van jullie. Now, there is some sort of an issue. It can affect work, it can affect your kinderen. That is a year. Heel veel van jullie krijgen some sort of a news from a boodschapper person, and that news can have some sort of invloed op jou. Okay? Dus wees voorzichtig in this year. En als je bent getrouwd met een boodschapper, vrouw of mannen, daar is some sort of a news dat je krijgt van deze persoon. Dus wees voorzichtig. Dus het is 14. 14 is 5. En verandering voor een kind of some sort of a news come and bring some sort of it's news over some sort of a verandering in this year. Okay? Nou, we gaan even kijken de mensen dat is geboren 11 Augustus. 11 Augustus komt op als duality. 11 Augustus, jullie intuition, jullie gevoel, intuïtieve gevoel wordt heel sterk in this year. Heel veel van jullie gaat even werken om verschillende situaties waar communicatie, leven op heel veel oneerlijkheid dat gebeurt achter de tranen. En dit is iets waar als u het geheim, deze geheim komt boven water. Dus het is duality. Je bent geboren 11 en met die energie van de crave, de moon is mysterious. The moon is waar die de geheim of dingen dat was onder de tapijt of dingen mensen in de kast houden komt out in this year. Dus ik waarschuw jullie als dat wil jullie. En je ziet het probleem is dat het komt uit van wekens door dat abatement. Probeer jullie Leeuw en abatement was in some sort of a network of connection. En deze abatement, mensen gaan nou recognize dat deze abatement was niet goed bezig. En daarom, sommige van jullie Leeuw komen terug in een heel veel problematische situatie. Dus heel veel geheim. Communicatie, e-mail, documentatie is nou boven water gekomen waar mens krijgt some sort of inzicht en recognize wat is gebeurd. Okay. Dan zien wij voor de mensen dat is geboren 12, een nieuwe start. En sommige van jullie lopen weg van deze persoon, een nieuwe start. Voor jullie Leeuws, omdat jullie Leeuws gaat nou recognize dat de hoop dat je hebt met iemand, het gaat niet lukken en je beslist een nieuwe pad in je leven te gaan lopen. Dus het is een jaar waar jullie Leeuws nou recognize, oké, hier is geen win, hier is niet waar ik moet zijn, hier is dat ik ben bijgetrokken of bijgebracht in een situatie door deze persoon en ik moet hier weg. Dus jullie Leeuws krijgen een nieuwe start, maar een waterman of weeskol of een tweeling niet. Dus wees voorzichtig daarom. Dus ik hoop dat dit is iets wat kan jullie helpen. Ga voor de nieuwe start, maar het is niet een nieuwe start of succes met een waterman persoon, omdat mensen komen achter wat de waterman persoon heeft gedaan. Geen succes voor deze persoon. Als we bekijken de mensen, dat is geboren 13 Augustus, we zien de energie van liefde, we zien de energie van relatie, we zien de energie van
tweeling, soulmate. We zien de energie van liefde. Oké. En daar komt some sort of an emotional imbalance. Iets wat je had gehoopt voor. Als je had gehoopt om met iemand een nieuw start te krijgen. Als je had gehoopt dat je zielverwant en je zielverwant en je tweelingvlam in contact te komen en vooruit gaan. Dat gewens dat je had gehoopt gaat niet lukken. Van de weekends door er is zoveel facility dat moeten eerst in elkaar komen voordat deze nieuwe start kunnen gebeuren. Dus nu mensen gaat nou inzicht krijgen en achterkomen wat moet u als een persoon doen zodra jij en de zielverwant of de zielvlam kunnen vooruit gaan in het leven. Dus dit is een zeer positieve energie voor heel veel van jullie, omdat dit is, sommige van jullie worden nou wakker en recognize dat je kunnen je tweelingvlam gewoon kwijtraken. En nu je begint om te kijken, oké. Alrighty, dan gaan we even kijken. Jullie hebben 8 en 12, 8 en 6. 6 is over, sommige van jullie had geholpen voor some sort of a new contractual overeenkomst. Gaat niet lukken. Voor sommige van jullie, dus wees voorzichtig. Als we gaan even kijken, ik zie een situatie waar some sort of a rise. Mensen dat is geboren 14 Augustus, je gaat reizen, oké? En het is zoiets als je gaat reizen, relocatie. Je gaat naar iemand, je gaat samen gaan wonen met iemand, je gaat naar iemand, je gaat naar een familielid, je gaat naar je moeder. Je gaat even op reis. Als je zus woont in een andere plaats of zo, je gaat op reis. Sommige van jullie gaat naar huis, naar je moeder. Sommige van jullie gaat op reis naar een familielid. Maar daar blijf je, oké. Dus is een transition in je leven waar je gaat richting de plaats waar je moeder of een familielid is, of een nieuwe vrouw, of een nieuwe persoon dat je gaat vooruit gaan met deze persoon, omdat deze persoon heeft je best geduld voor jou, oké? Dus dit is een zeer positieve timeline voor jullie, Leo, dat hebben verjaardag in deze timeline, omdat dit is zeer positief, omdat wat gebeurt is dat jullie Leo's nu mag soms soort van een nieuwe beslissing in je leven. En doordat krijg je een nieuw vooruitgang in je leven. Oké, dat is positive alignment of energy. Dus het is een good year. Het is een year waar je komt jezelf tekenen. En dit is best wel goed, omdat je creëert nieuwe stability in je world. Namaste, tot volgende keer.